dag, kinderen. Misschien heb je het wel een beetje gehoord van papa en mama vandaag. Als alles goed gaat, gaat over een weekje de school weer open. Dat zou fijn zijn. We hebben elkaar al heel lang niet gezien. En ik mis jullie wel hoor. Ik ben al eens in de klas geweest en er staan alle stoeltjes in het rond. Maar ja, er zitten helemaal geen kinderen op. En die horen daar natuurlijk wel. Jullie hebben al 4 weken, weet je wel, 4 keer alle dagen van de week. Zo lang hebben jullie al thuis gewerkt. En deze week moeten jullie ook nog 1 keertje thuis werken. Het was vandaag maandag. Morgen is het dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, goed zo. En dan komt altijd zaterdag en zondag, dan hoef je nooit naar school. Maar als het dan weer maandag gaat worden, dan hoop ik jullie op school te zien. Hey, zullen we 1 keertje alle dagen van de week opnoemen? Doe maar mee. Zondag, maandag. Dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag. Goed zo. Kijk je met mij mee? Ga er maar goed voor zitten. We hebben nog een boek van Bino. Kijk eens mee naar de voorkant. Het boek heet Bino is... Nou, kijk eens goed naar Bino. Wat denk je? Wat hij is. Hij is boos. Oei. Luister maar mee. De dag is al begonnen. Bino ligt nog in zijn bed. Hij heeft toch gisteravond... wel zijn wekkertje gezet. Bino's beer is al wakker. Hij kijkt Bino vrolijk aan. Het lijkt alsof hij zeggen wil: hoogste tijd om op te staan. Tring! De wekker gaat, maar Bino gooit hem op de grond. Hij heeft een boze bui en kijkt chagrijnig in het rond. Hij is niet ziek, hij heeft geen griep, maar voelt zich waardeloos. Dat noem je ochtendhumeur, dan ben je 's ochtends zomaar boos. Boos staat Bino op en eet een banaan. Bino maakt zich klaar om naar school toe te gaan. Boos doet hij zijn rugzak om. En boos gaat hij op weg. Het liefste lag hij nog in zijn bed. Daar was het lekker, zeg. Op school legt Bino boos zijn hoofd en vleugels op de tafel. Hij heeft geen zin in praten en houdt daarom boos zijn snavel. Daar komt Kleintje aan. Hoi Bino, fijn dat je er bent. Ik wil graag met je puzzelen, omdat je mijn beste vriendje bent. Ik wil helemaal niet puzzelen, Kleintje. Ik ben ontzettend boos. Ik heb niets en nergens zin in. En dat duurt nog wel een poos. Ik doe gewoon niet mee vandaag. En ik ga nergens heen. Ik wil met niemand spelen, want ik blijf het liefst alleen. Kleintje gaat verdrietig weg, maar Grootpoot komt eraan. Hij heeft een emmer en een schep en komt bij Bino staan. Goedemorgen Bino, zegt Grootpoot. Fijn dat je er bent. Ik wil graag met je bouwen, omdat je mijn beste vriendje bent. Ik wil helemaal niet bouwen, Grootpoot. Ik ben ontzettend boos. Ik heb niets en nergens zin in en dat duurt nog wel een hele poos. Ik doe gewoon niet mee vandaag en ik ga nergens heen. Ik wil met niemand praten
spelen, want ik blijf het liefst alleen. Grootpoot loopt Zip weg. Zwartbek en Sneeuwvleugel komen eraan. Ze gaan met touw en tennisrackets vlak voor Bino staan. Goedemorgen, Bino, zeggen ze. Fijn dat je er bent. We willen graag met je spelen, omdat je ons beste vriendje bent. Ik wil niet touwtjes springen, want ik ben ontzettend boos. Ik heb niets en nergens zin in en dat duurt nog wel een hele poos. Ik doe gewoon niet mee vandaag en ik ga nergens heen. Ik ga ook niet mee tennissen. Ik blijf het liefst alleen. De pinguïns gaan Zip weg. Roodsnavel en Zwartvoet komen eraan en gaat met hun rode trapauto vlak bij Bino staan. Goedemorgen, Bino, zegt ze. Wat fijn dat je er bent. We willen met je racen, omdat je ons beste vriendje bent. Ik wil helemaal niet racen. Ik ben ontzettend boos. Ik heb niets en nergens zin in en dat duurt nog wel een poos. Ik doe gewoon niet mee vandaag. Ik ga nergens heen. Ik ga ook niet racen. Ik blijf het liefste alleen. Bino trommelt op de grond. Wat is er toch loos? Hij weet het zelf ook niet goed. Waarom is hij zo boos? Waarom doet hij met niemand mee? En waarom wil hij nergens heen? Waarom wil hij niet praten? Waarom is hij nu alleen? Daar komt Kuifje aangelopen. Hij gaat vlak bij Bino staan. Met een bezorgde blik kijkt hij boze Bino aan. Hoi Bino, zegt Kuifje. Waarom ben jij zo kwaad? Al je vriendjes vragen of het wel goed met je gaat. Ik heb een ochtendhumeur, zegt Bino. En daardoor ben ik boos. Ik weet niet hoe het komt, maar het duurt nu al een poos. Ik wil met niemand meedoen. Ik wil ook nergens heen. Ik wil alleen maar boos zijn. Dus laat mij maar alleen. Ja, zegt Kuifje. Inderdaad, een echt ochtendhumeur. Dan ben je boos op iedereen en je vindt alles gezeur. Je kwam boos uit je bed en je liep stampend in het rond. Je ging ook boos naar school en nu lig je op de grond. Maar kijk op mijn horloge, Bino, zegt Kuifje met een glimlach. Het is net 12 uur geweest en nu is het dus middag. Een middaghumeur bestaat niet, Bino, en de ochtend is voorbij. Je ochtendhumeur is nu vast weg. Maakt dat je niet blij? Ja, zegt Bino, je hebt gelijk. Ik ben nu niet meer boos. Ik ben ontzettend vrolijk. En dat duurt vast nog een poos. Nu wil ik wel weer spelen en ik ga weer overal heen. Ik doe aan alles mee vandaag en ik ben niet meer alleen. Zwartvoet, Kleintje, Sneeuwvleugel, al zijn vriendjes komen eraan. Ze gaan met al het speelgoed heel dicht bij Bino staan. Mag ik met jullie spelen? Ik ben nu niet meer boos, want jullie zijn mijn vriendjes en dat duurt nog wel een poos. Nou zeg, dat wisten we toch niet van Bino, hè? Dat hij ook zo boos kon zijn. Maar ja, het gebeurde wel. Hopelijk komt er volgende keer een ander boek van Bino. Dat hij niet boos is, maar, weet jij het? Tot de volgende keer. Tot ziens. Dag kinderen.